Een hele goede winterse avond. Ik ga jullie een gedicht voorlezen die ik zelf geschreven heb via het Wikipederland. Ik ga jullie in verwarring brengen met het Wikipederlands. Het Wikipederlands is een bepaald soort Nederlands wat ontstaat als je een hoofdstuk uit Wikipedia door een vertaalmachine haalt. Maar die vertaalmachines die deugen nog niet echt, om heel eerlijk te zijn. Dus ik lees vier clues voor. Vier hoogst merkwaardige resultaten van de vertaalmachine. En zodra jullie een idee hebben over waar het over zou kunnen gaan. Rijdt u@bbc.uk.com. Dat komt, wedermaal. Dat was met een G gespeld, trouwens. Daar kan je gerust een tijdje over doen. Jut elkaar maar op. We hebben redelijk exotische Wikipedia genomen. Genaamd ik winter. Maar ik winter. De kou, de regen, sweatshirts, dekens, rillen, paraplu's. Hoe de mensen die zichzelf zien omdat ondanks het slechte weer ze willen. Krijgen uit de warme douche en krijgen onder een dekbed. Een warme chocolademelk drinken bij de open haard samen met echte vrienden die iets hebben te zeggen en te vertellen in plaats van altijd gaan om te dansen omdat u niet iets beters te doen het lawaai van de regen op het dak. Kijken uit het raam terwijl alles stroomt, mediteren met de hoofdtelefoon in uw oren en warme kop in zijn handen. Handschoenen om op te warmen. En niet zitten kundig voor zet meer zonnebril om te verbergen van de waarheid dat ligt achter de ogen. Een filmpje wacht op Squawa, Squawa, de dragen geprogrammeerd. Ik, winter, is voor rijke mensen binnen. Einde.